Welkom bij de Frieske Top 100 op televisie. Joen bij onder andere live muziek van Gerrit Breedler. Ja, en we hebben Robbie Oelers in de studio. Hij die mij om The Voice of Holland en is nou uw gast in het Fries. Ken je hem de Frieske bluesband Chickens Go Mad nog? Prachtige bluesband, maar we hebben in ze bleuren en we hebben in ze met wanden. Mink Adema, zij ziet het voor u uit. Ik ben oprecht heel benieuwd, want ik ben fan. We spelen quiz ook nog. In dit jaloerke, de top 100 mini muziekquiz, spelen wij dadelijk. En ondertussen bleef jouw stemmen op omroepfriesland.nl en friesketop100.nl. En elke 50ste stemmer krijgt hem in. Die absolute dikke top-CD. Heel mooi, ja. En we beginnen met muziek. Gerrit Breedler is te gast. Aan de vleugel zit Clara Rulman. Hier binnen ze mij op een dag. Doos is de zinnefine, deze donkerblauwe joen. Voor eeuwig zal er schijnen, do hast din vrede voon. Doos twar ergens dien ruten, du spiegels die zelfs waarom. Ik ken de kleden sluiten, dat huis hier is al nom. Hij zwok van alles witte, wilst je nou nog best? Maar wij mat het samen litten, omdat het ijs niet meer sissen kist. We praten net over juster en we spreken net van moon. We zwaaien in het juster en ik pak die bij die hoon. Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Vergeef me dat ik zo doorzeur, hij de sleutels bij de hand. Van die hele grote voordeur, van dat vreemd beloofde land. Dan lach je tranen in je ogen en we nemen er nog in. Van die sleutels is gelogen, een open deur voor iedereen. Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Maar pa, wat zal ik zeggen, als jij je ogen sluit voor goed? Als we jou je graf inleggen, iets van vinkes, is dat goed? Of wil mijn kast maar twens is, dat lijkt me ook wel wat. In de kerk, alsof het mis is, voor je het weet, dan hij het had. Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Doos is de zinnefine op deze donkerblauwe joen. Voor eeuwig zal er schijnen, do hast din vrede voon. Gerrit Breedler, mooi op een dag. Het is toch een heerlijke klassieker. Rauw, grauw en blauw. Dat weer de titel van het album dat Chickens Go Mad aan het begin van deze eeuw uitbracht. We hebben een plat draait op de radio. Willem is fan, ik weer fan. Maar wat is er van die man aan oerbleun? Wij weten het net. Maar Mink Adema zie ik het eruit. Nou, Geert en Wim, ik sta nou ergens in fabricatie van een pleats in Beetse Zwerg. Maar ik ga hier dat hier een groepje, ja, man met violet kleurig hier repeteren.
Ik sta hier bij Chickens Go Mad. En het aparte wel, dat die Chickens Go Mad, die staan nog helemaal net mijn single wat dan ook in die Frieske top 100. Ik zei, daar wil ik nog eens even wat meer van weten. Hoe kan dat? Nou, is Beppe had net een computer. Dus die kon net stemmen. En die tantes? Mijn tantes wel. Te weinig dynamiet even op het goede moment. Dynamiet komt maar heren. Ja, waarschijnlijk wel. Oké, Daphne, maar dan kun je toch net door mij praten, of wel? Nee, ik denk dat ik net uit de luiers was toen zo begonnen. Maar dit is eigenlijk de eerste wisseling. Nou in al die jaren, of net? Ja, maar dat is wel nodig, hè? Ja, nou, er moest wat gebeuren, hè? Ja. En als je een beetje jonge lui erbij, dan komt die top 100 ik ben wat dichterbij, denk ik. En Daphne verzeld. Ja, wees, ja. Als je Daphne zit erbij, stonden we op Boerak, hè? Voort en dadelijk. Ja, dat Als kroren. Maar boeten dat, Daphne kan fantastisch bas spelen, of net dan? allemachtige goed bas. Ja. Ja. En waar zit er naar stij? Dit is Ilko. Ilko speelt nou al net voor jou, een 3 hier bij Chickens Go Mad, of wat? Nee, 4 maanden ongeveer. Je werk je altijd een projectmatig weer, maar er staat zeker een nieuwe cd op stapel. Wat wordt het? Blues, Friestalig, Engelstalig, Chickens Go Mad en Freun, Sisma. Zo is laatste heet het chicken sauce. Nou, en zo mag het ik zeggen. Het is muziek met de saus van Uzeroer. Ja. En of dat nou blues is, of het moet gewoon mooie muziek wezen. Maar het liepje, het moet uit de balzak wij komen, zeg maar. En het moet van Jetsem gaan, wist je wel. Het is onderbuikmuziek. Zo moet dat. Ik had geen balzak, dus ik weet het net. Nou had ik dat de zanger van Chickens Go Mad tandarts is. Ik ga echt weer al weekendles van mijn kies. Nou, zal ik even vragen? Of hij er misschien even van me naar want ik vertrouw hem al. Ja, wees, dat doe je vangen. Maar dan mag je direct even in. Want ik ga het eigenlijk wel in de auto. Hè. Dan pak ik het even. Ja, jawel. Ja, ja. Dat is levensgevaarlijk. Wordt Komt uit de balzak? Ja, vrij plastisch, hè? Dit is nou best het bij, Helly Master. Ja. Oké. Ja. Gerrit, Breedler op tafel. Uit de balzak? Ja, altijd. Ja? Ja. Ja. We hebben hier vanwege die op een dag natuurlijk een klassieker in de top 100. En er is mijn nieuwe cd, dwan de reden genomen voor u om die uit te nodigen. Dat op een dag, hoe vaak is het al zongen? Dat is ontelbaar. Ontelbaar. Als ik het warp fiets, dus dan Robert de jongens van de Keet. Overdag drink ik geen grols meer. Dus dat niveau haak ik nou ongeveer. Ja. Oh, vind je dat leuk of Ja, is het vind ik vervelend? prachtig. Vind ik wel. oké. Nee, dat zong ik altijd maar. Dat het serieus is of net. Maar nee, prima. Ik vind het een mooi lied. Ja. En ik hier net dacht dat het zo'n geweldige impact had. Zo, maar ik denk dat dus hij het fantastisch vindt. Ja, want daar hebben jullie uiteindelijk voor maken natuurlijk. Hè? Ja, het is Ja. gewoon het is een beetje een autobiografisch verhaal. En ik denk dat een hele grote mensen het wil herkennen als zodanig. Ja, daarom is Dat het ben ik de ondertussen reacties zo'n die ik- ja. populair lied. Hey, ik neem de nieuwe cd, daar is mij aan de gang. Die opnames vinden nou plak? Ja, ik ben toevallig deze week weer een paar dagen in de studio. Want ik ben in Metselwier aan de gang. Dus mooi tegenbij, ik kan er op de fiets rennen. Vanuit Nes, ja. Vanuit Nes. Dus het is... maar ja, wij hebben geen... don't hurry, zegt Milan altijd. Milan is... Ja, de studio-eigenaar. Ja. Dat is een Joegoslaaf die Ja. hierheen Ja, verhuisd is. precies. En die Don't heeft een hurry. soort balkie-achtige uitspraak. Ja, dat vind ik heel leuk. Ja, En, dat past mij eigenlijk ook wel. Want de eerste cd had het erg goed dienen. En een tweede cd is natuurlijk altijd mijn drompel van het vergelijk van de eerste cd. En daar komt ook nog bij dat ik eigenlijk die cd moet wel zo mooi wijzen dat ik hem zelf ook draaien wil. Mhm. Ja. En dat vind ik wel een criterium. Ook mijn Ja, eigen waar- cd, waarin wordt waarom? er- Ja, ik ken dan vaak wel zoiets van, het kon wel eens wat worden. Waarin wordt er oors de eerste? Kist dus een... Nou, in textueel is het wel, het is natuurlijk een beetje filosofisch, het is een beetje maatschappelijk geëngageerd en dat wil ik graag zo horen, want dat is een segment in de Friese muziek. Ik met mijn concerten, het is eigenlijk altijd vol. Hè, het is 64, Ja. het is, hoe zou ik het zeggen. Maar er is een enorme groepering mensen die dat toch wel plezierig vindt. Even naar die theatervoorstelling, want er is een soort, mag we die toezenpoort nemen? Ja, nou, als- Die ik foto heen, maar de Ja. vraag, het zit een beetje verst in mijn credo. Want, Ja, dat is schande.
Credo Ron als een tierlier. Ze zijn 50 keer spelen. Toen vol Anke, mijn vrouw, en die speelt in Credo uit de vensterbank. En die zit nou achter daar met mijn zere knubbel. Is ik nooit bij mijn... Ja. Want dit is ook de eerste keer, denk ik, dat ze mij een jaar een shot optreedt. Want we dachten dat altijd om de beurt. Maar ze had het nou even een tijd. En nou, ik hoop dat ze mijn PR-week weer zo vieren, dat ze het oppakken kunnen. Want er staan nog 100 boekingen die ze eigenlijk van juni nog dwan moeten. Nou, we hoop je het mij, daar. Ja, Dank voor die hoop komst, Gerrit. Graag gedaan. Dadelijk zullen we nog voor rond trouwens. Ja, hè. dat is ook zo. Surinaams bloed, Iers bloed. Maar trek een tikkie van Frieske Komar. De frontman van de band die nou klaar zit, Robert Oeles. Die moest zelfs een keer in het Fries, jongen. Hier is zijn vriendinnen beneden. Die had het vertaald. Maar dan is het er toch. Ik in terug. Hier is Van de Dag. Is er een wijn naar huis? Zal ik hem ooit nog vinden? De wijn waarom is sfeer? Ik wil me nooit weer binden. Niemand kan mij lezen. Mijn hart is verse groen. Maar toch beziek je ik de wijn waarom als stomfoen. Ik in trouw. Op een dag zal alles maaien. Zie mijn hart om naar een taai. Ik zwak je terug een lang. Mijn meer klank uit het verliezen. En dan is er zijn vrede voorbij. Liet mij een dag verdwijnen. Niet mij mooi. Verdwaal mij in die brand. Zodat ik kom naar wereld van de dag. Van de groen waarop ik rin. Van het leven wat ik ben. Ik in terug. Op een dag zal alles maaien. Zie mijn hart om naar een taai van de dag. Van de groen waarop ik rin. Van het leven wat ik ben. Terug daar, zo gingen wij in mij. Van de Dag. En ik in terug. Ja, het is... Wim vreeg maar, het dit nummer net de volle soul voor het Friese publiek. Ik weet net precies wat hij mij bedoelt, maar ik krijg er wel een gevoel bij. Het drit er al, man. Nou, het is een beetje als het water, hè. De Friesen zijn toch watermensen, er zit ook soul in. Als je kijkt naar de golven, heerlijk ritme. Dus ik denk wel dat de Friesen behoorlijk veel soul hebben, hoor. Ja, dat denk ik eigenlijk ook wel, nou je het zo uitlegt. Nou ja, als je denkt, wij kennen wij die man van The Voice of Holland. Is hij al 14 dagen uit. Dus nou komt dan lekker bij u. Wij stemmen die hier in elk geval net voor. Maar dan een Fries nummer, Robert. Toch even vertellen hoe dat zo op eens komt. Het was oorspronkelijk een Nederlandstalig nummer. Met heel veel drums en piano en zware gitaren. En op een dag zat ik in Stiens bij mijn vriendin, Maartje Slot. En ik zei van, ja, ik wil wat met het nummer doen. Maar ik vind de tekst niet zo mooi. Ik zei, kan je er wat mee doen? Iets in het Fries. Toen zei Maartje van, nou ja, dan pak ik even een pen en papier. En zo is het gegaan.
Ik pak wel eens even pen en papier, maar Baartje is een wonder, hoor. Nou, het mooie ervan is, het is van een heel druk nummer een heel rustig, mooi, klein lieds nummer geworden. En mede dankzij de tekst natuurlijk. En het spreekt meer tot de verbeelding dan het Nederlands. Nou, het komt absoluut geweldig over, moet ik je zeggen. Maar dan verder, want jullie zijn bezig met een cd volgens mij. Nederlandstalig werk. Heeft deze Friese hit misschien wat invloed op het toekomstige werk? Zeker, want we hebben besloten om het Nederlandstalige gewoon niet meer te doen. Je bent er helemaal mee gekapt. Nou, we gaan alles omzetten in het Fries. Je kan alles voort, Nederlandstalig voort, naar het Fries. Ja, klopt. Ja. Jongens. Ja, wij vinden dat hartstikke leuk en geweldig. Maar waarom die rigoureuze ingreep? Nou, wij spelen natuurlijk met Van der Dag hebben we nog een ander bandje. En dat is dan een partyband. En dan zing je Engelstalige nummers. En dan denk ik van het Engelstalige... En dat spreekt meer tot de verbeelding als ik dat zing. En het ligt me ook beter. En tot ik het Fries begon te zingen... dacht ik van, potverdorie, dat is toch ook mooi? Ik hoorde die klanken en ik heb natuurlijk ook van andere artiesten Friese nummers gehoord. Ik denk, dat is een hele mooie taal. Dat doet me een beetje denken aan een Keltische taal. En daar zit iets heel dichterlijks in. Ja. Dus vandaar dat die keuze nu de Frieske taal is geworden. Robert Oeles, wij zijn nu al dankbaar. En hartstikke benieuwd naar je Friestalige cd. Van de dag, dames en heren. Ja, en mooi verhaal vind ik dat. Sa ontsteert dus origineel naar Fries werk. Toch gewoon de skin van uw taal, zoals ze kennen. Daar hebben we een mooie troef mee in hand. Met de taal gewoon natuurlijk, dat is duidelijk. Oké, de top 100 mini-muziekquiz spelen wij. Ik in top 100 TV. We hebben als kandidaat allereerst Gerrit Breedler. Die is dus bekend natuurlijk. En we hebben Jos Alberink aan tafel zitten. Dat is ek een tukker. Want oorspronkelijk is Gerrit Breedler dat ik. Ja. Volgens mij op de radio en de muziek in bedrijf, die muziekquiz met enige regelmaat. Ja, dat is juist. Hoe komt dat zo? Af en toe moet je een halfjaartje wachten, maar... Ja. Je bent echt een crack? Ik ben geen crack. Nee? Alles wat ik weet, ben ik blij mee. Ja. Maar verliest het? Of je volgens mij een per euro? Nee, ik heb 1 keertje in de uitzending geweest. Toen wist ik niet veel, moet ik zeggen. Dus er was een betere die terecht winnaar werd. Ja, oké. Nou, ik ben heel benieuwd. De Nip stopt je een inside tukker, zoals het sinds een keer in de Friese muziek, Gerrit Breedler. Hoe is het met die kennis van oorartiesten, Gerrit? Redelijk. Ik ben heel benieuwd. Ik kan wel van alles zeggen, maar dan blijkt eigenlijk... Laten we maar van start gaan. Top 100 mini-muziekquiz. Vraag 1 levert 1 punt op. Vraag 12 punten. Vraag 3 punten. Wat de meeste punten het wint het in de... Top 100 mini-muziekquiz. Bij de kleer. Vraag 1 voort. Maar Boete Landers van Bouke van der Woude en Campbell Forbes. Die Stevelien hier op nummer 91 in de top 100. Dus vraag is, wat weer de titel van het debuutalbum van Bouke van der Woude? Wie dat Zwart-Wiet, Skaatman of Beklonken Leefde? Dat is een makkie. Begin met A, dacht ik. Ik hou het ook op A. Ja, het is beide net goed. Zwart-Wiet, dat weer het laatste album van Bouke en Campbell. Het ging om het antwoord C, Beklonken Leefde. Komt in 1997. De brilstand, horen we gewoon. Ja. Vraag 2 is hier. Ome Noord is verste klant in de top 100. De band besteedt niet meer, maar maak in Verliezen furoren met een liedje over een bekende Nederlander. Hoe hokker bekende Nederlander, hier dat liedje? Wie dat Sylvia Millekam, Astrid Joosten of Yvonne Jaspers? B. A. Geert, vertel het eens. Antwoord A is goed. Wie is Sylvia Millekam? Zongen terug om een oord. Het is, maar is het 2-0 voor Gerrit. Vraag 3, hebben we beeld bij. Van elke reis is het paard beroep. Die reis Kulpendel, de oer, dat is vanzelf. Oké, dat wien de doellezen. Verneemd worden toch het remixen van Frieske klassiekers. Wat is er, Jos? Nee, niks. Verneemd worden toch Frieske klassiekers te voorzien van een beat, onze versie. Onder oren is het paard waarom van Pieter Wilkens, dat jij we krijgt. De doellezen dat binnen 2 DJ's. Hoe hieten die 2 man? Dat is uw vraag. Binnen het Dirk en Engbert, Roelof en Sjoerd of Siep en Ronald? Nou, ik gok C, maar ik weet het echt net. Oké. Ik moet wat anders doen, dus ik gok op B. Ja.
Nou, die Breedler is een supergokker. Die wint altijd in het casino. Ik net eens bij. Hij is hartstikke goed. De CP Ronald. Ja. Oh, Jos. 0 punten. 5-0 voor Gerrit. Die kinderen niks zoals een meisje winnen. Ja, van hem Gerrit. Krijg voor onze CD. Ja, het beste te ja. Leuk dat er weer is, Jos. Nou, dit weer het voor Joet, Top 100 televisie. Nou, wie ik even weer. Dan komt Jaap Lauwers bij stel. Waar heb ik echt zin in? Daar heb ik... Ja, vind ik leuk. Ik heb echt zin in. Ja. Hij komt namelijk net al in. Dat is leuk. We hebben elke week weer echt zin. Alle week. Ik heb echt zin in. En Soldada is de gast. Hou op mijn ruzie, maatje. Volgende week is Soldada te gast. En Minke Adema, zeg bij Some Like It Not. Vind ik zo leuk. Ja. En stemmen in op friesketop100.nl. Elke 50ste stemmer krijgt een cadeau. De Frieske... Top! En nou even serieus, want nog één keer zullen ze optreden. Gerrit Breedler en Clara Rulman en Catharsis. Op Nijwieken. Doet God verdwoon het jarwert, verdwoon de slachter en de bakker, en de dwarpsgek de stakker. En bij een besluit de boer, der bloed niet van Friesland hoor, nou Duitsland roenom verwilget, voorbij vergoed verlen, moon er niet meer van te sjen. In een kroeg koek het samooi sissen, hoe ik het die mijn schat uitlissen, dat het doogde in een groen, dat er leefde wie wat wonder, voor het wezen in bijzonder, dat de roos doe ik verwilgen, als het geest mijn leven schat, maar wij wienen ben van God. De God van doe en letter, die het mij roen uit wetter, eeuwig en alloon, en Maria, ik als zoon, het verbeeldje ben we kwijt. Halleluja, ta mijn spiet, nou het wonder ik verwilget, grutskalig lomp en plat, ka die leef, mijn liedse schat. Ik kie God en ik kie Bach en ik kie Nietzsche, dat wie verdomd net een lietsbietje, maar wat jou te doen zien wijzen, alle boeken die we lezen, als we rinnen zonder zinnen, op de wegen van de zee. Ik kan die leef, hoe zes ik dat, mij of zonder God, en eeuwig boppen dat. Ach, het wie doe vast net beter, maar het wie is zo mooi van letter, de treest van grut van wol. Hoe hard een meisje het vol, als er eeuwig libje wol. Nood mijn roos ik al verwilget, als het geest mijn liedse faam, is die treest mij doch zo'n kaam. Ik hier God en ik hier Bach en ik hier Nietzsche, dat wie verdomd net een lietsbietje, maar wat jou te doen zien wijzen, alle boeken die we lezen, als we rinnen zonder zinnen, op de wegen van het zee. Ik ha die leef, hoe zes ik dat, mij of zonder God, en eeuwig boppen dat.